hand in hand, kameraden. Nou, ik weet niet of je dit herkent, maar dit verklapt het wel een beetje en dit natuurlijk al helemaal. We zijn vandaag bij het Feyenoordstadion, ook wel bekend als de Kuip. Dit is dus het stadion waar Feyenoord al haar thuiswedstrijden speelt. Maar dat is niet alles, want dit is ook het stadion waar het Nederlands elftal haar meeste interland speelde. In totaal speelde Oranje hier meer dan 100 keer. Nou, hoe klinkt dat dan ongeveer? Zo. Wilhelmus van Nassau ben ik van Duitse bloed. De bouw van het stadion is grotendeels te danken aan deze man, Leen van Zandvliet. En dit was toen de voorzitter van Feyenoord. Aan het begin van de jaren 30 groeit de populariteit van de club. Dus meer supporters willen naar de wedstrijden komen kijken. Het vorige stadion, daar pasten maar 12.000 supporters in. Toen dacht Leen, daar moet iets anders voor in de plaats komen. Iets groters. Nou, in 1935 beginnen ze met de bouw en het wordt een stadion steunend op een enorme staalconstructie. Daar is de eerste stalen balk en het gaat zo helemaal rond tot en met nummer 120. Niet alleen het staal, maar ook de tweede ring is in die tijd heel bijzonder. Want de tweede ring hangt namelijk deels over de eerste ring heen, zonder dat die steunt op pilaren. Wel zo fijn als supporter, want ja, dan hoef je niet de hele tijd tegen een paal aan te staren tijdens de wedstrijd. Nou, een jaar na het begin van de bouw, in 1936, is het stadion helemaal klaar. Er is alleen één probleem, want zolang de wegen rondom het stadion niet klaar zijn, kan er ook niet gespeeld worden. Wel kunnen de tribunes alvast getest worden. En daarvoor worden 1500 mariniers en werklozen gevraagd om naar het stadion te komen. En terwijl ze met een megafoon aangemoedigd worden, gaan ze helemaal los, schreeuwen, springen, dansen, gek doen. Eigenlijk net zoals tijdens een echte wedstrijd. Juichen! Ja! Springen! En op 2 mei 1937 was het dan zover. Dan werd hier in de Kuip in Rotterdam de eerste interland gespeeld door het Nederlandse elftal. En als je een kaartje wilde bestellen, moest dat echt nog via een bestelformulier. Want dit was in de tijden voor het internet. Nou, dit is de oude spelerstunnel en hier liepen de spelers dan dus doorheen voordat de wedstrijd begon op weg naar het veld. Het magische moment. En dan de wedstrijd zelf. Die wint Nederland uiteindelijk met 1-0. Mooi, maar na misschien wel de slechtste aftrap ooit. Dus een beetje een knullig begin van de eerste interland. Maar in de wedstrijden daarna heeft Nederland zich nog vaak genoeg bewezen. Ja, het mag toch echt gezegd worden. De Kuip is met meer dan 100 wedstrijden van het Nederlands elftal toch echt het stadion met de meeste interlands. Chapeau.